Hey Joke. Okay. It's raining inside. Fuck. Mathilde. Rijsie. Wow. Jik. Bye. Rollen. Bellen. Sally. Zoeken. Lamke. She isn't agree with it. I'm going to clip Sally because it's a bit long. Treintje. Bibi. Oh, she looks beautiful. Mathilde just groomed her. Hey Yveske. Daisy. Het randje. En Spidey. En Silke. En Vera. Peach. Mandy. En Mario. En Shiny. En Skittle. Oh. Hij is echt gewoon dezelfde kleur hier, hè? Als, Wauw. Nou, ik vind dezelfde kleur als voor de compeur. Ik wil ik dit niet. Doe dezelfde kleur met de Sally. Ik was bij de Friesen. Wat ben je aan het doen? Ja, ze zit in het blad. Ja, een oefening dan. Nou, dit vind ik echt vet stoer. Volgens mij vindt ze het zelf ook wel leuk. Ja. Knap, hè? Goed zo, Daisy. Ja, ze weet dat ze wat lekkers krijgt. Nou, laten we eens even zien. Zit maar op. Op. Goed zo, braaf. Braaf. En dan is dat een koekje, Jan. Hoe is dat bij 4? Ja, nou maar eens wat Jan. Ja, dat is er ook niet. Ik blijf zo mooi. Oeps. Goed zo. Ja, goed zo. Hoppatee. Houtje? Houtje? Ja. Deze? Prachtig. Kijk. Goedje? Ja, goed zo. Doe eens. Nee, kom. Kom. Goed zo. Wauw. Goed zo, Spidey. En Silke.
Ja, hè? Die vindt het echt leuk op de boom. Deze is heel eigenzinnig. Ja. Op, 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 op. Hoppatee. Hij kent het huis al helemaal. Ja, dat heb ik gedacht. Ja, dat is het cliché. Hij vindt het ik leuk. Ja. Ja, goed zo. That's one. No, the other one. Ze vindt het net heel leuk. Sally. Lomke. Doe eens. Lekker. Hey. Jack.
Blomke. And her full coat is a bit itchy, so she likes this. Oh, hey. Sully is eating. And today I clipped her head, her ears and her legs. Hey Blomke. Hey. There's Bella. En Coralle. Oh, now she doesn't follow me. Hey, Blomke. Hi. Hi. Hey Bella. Hey Bella. Oh, she doesn't like it that much when I touch her ears. But she has to learn. Yeah. Hello. Hello? I want to tell you something. Almost 2 weeks ago, Unique passed away, and I thought, why didn't I call the foal after her mother? So yesterday I contacted the stud book and I said, can I name the foal different? So she has a new name. So this is Bella, and first I thought Bella Alexia, but I thought it's much nicer if we call her Bella Unique. So from now on it's Bella Unique van Stalhorjes. Yes. Oh, I like it very much. So it's a little unique. Yeah. But it has to start with A, B, C. So I thought her second name can be Unique. So it isn't Bella Alexia anymore. It's Bella Unique now. Ja. Leuk hè?
Tracy.